We beginnen door onze nagel volledig te lakken met de kleur nummer 5. Deze zorgt voor een naturelle look. Daarna gaan we de matte topcoat aanbrengen, laten deze 90 seconden uitharden onder de lamp en cleansen deze vervolgens met de Smooth & Clean. Dit zorgt voor een mooie matte afwerking, om makkelijk ons design op te kunnen tekenen. Vervolgens begin je aan je design. Teken willekeurig hartjes op de nagel met het kleur wit, onze nummer 1. Eens dit gedaan, laat dan het design 60 seconden volledig uitharden onder de lamp. Nadat de omlijning van de hartjes is uitgehard, beginnen we met het inkleuren van de hartjes en gebruiken gel polish nummer 17. De witte omlijning zorgt voor een heel mooi subtiel contrast van kleur. Kleur vervolgens het tweede hartje in met het kleur nummer 18 en het derde hartje met het kleur nummer 12. Laat deze ook 60 seconden volledig uitharden onder de lamp. Vervolgens brengen we de witte schaduw aan op het middelste hartje, brengen we accenten toe op het hartje nummer 2 en ook op het hartje nummer 3 brengen we witte accenten aan. Voeg nog enkele kleine witte hartjes toe. En werk vervolgens af met de topcoat. Zorg ervoor dat de nagel volledig geëgaliseerd wordt. Dit zorgt voor een zeer mooi effect.